We hebben eigenlijk geen aanbod. Dat betekent het aanbod wat er is, daar zie je gewoon heel veel mensen komen bezichtigen. Is dat erg? Ja, als er geen aanbod is, we kunnen er maar een eentje verkopen. Dat is frustrerend. Je moet je voorstellen dat ik 14 mensen moet gaan bellen met teleurstellend nieuws dat ze het niet geworden zijn, ondanks dat een aantal van die mensen echt royaal hebben overboden. En dat maakt het werk van de makelaar niet prettig. Nee, eigenlijk is het helemaal niet meer zo leuk. Zijn de problemen op het platteland anders dan in de grote stad als het gaat over de huizenmarkt? Ja, absoluut. In de grote stad hebben we natuurlijk bijna geen uitbreidingslocaties meer. We moeten daar echt de lucht in. Dat hoeft op het platteland niet. Dus we kunnen hier echt nog wel de straatjes erbij gaan bouwen. Weet je, als je gewoon even nadenkt over de banenmarkt in Eindhoven. 76.000 mensen, ASML. We zien die mensen gewoon allemaal deze kant op komen. Heeft u wel eens betere tijden gekend? Ja, als je kijkt naar 2017, 2018 waren het echt wel wat betere tijden. Voldoende aanbod en steeds meer vraag. Dus dat was natuurlijk wel leuk. Maar toen ik in 2007 begon en in 2008 de crisis kwam, toen ging ik met een jong stel, à la hun, ging ik op een zaterdag 5 woningen bezichtigen. En dan bleven er 2 over in hun selectie en dan kwamen de papa's en de mama's mee en dan gingen we onderhandelen, noemden we dat toen heel mooi, hè? Ongekend. Dat is wat anders dan overbieden.